is dwaan? Oh, weet ik niet. Nou wist net wat dwaan is. Nee. Maar daar heeft hij lood wat bij die ook dit zo weer. Ja, Wat is de bedoeling hier? dat weet ik eigenlijk niet. Ik moet het zien in het roer dat we iets van hoendersaus doen of zo. Ja, dat is geweldig. Dus dan wist eigenlijk net wat je hier komt te dwaan. Nee. Ja, jij het zelf alleen. Dus dan heeft de hoenderman om een juist te dwaan. Ja. Mijn kind is een Cane Terrier. Opmerkelijk. Ja, als zij zich heeft ingeschreven dan... Nou, hier, we hebben al een brief gemaakt weer, maar ik heb dat ding ik verlies. En nou weet ik net wat we moeten doen. Maar... Ik zorg dat zo bij de Dan heeft een briefje mooi gekregen, heeft net lezen. Nee. Heeft de hoender op een gat mooi om. Ja. Je bent goed voorbereid. Ja. Moeten ze hier ook melden? Ik heb brokjes maar in een bal, dus het komt altijd goed. We gaan zo meteen alle leerlingen die de hond mee hebben genomen, die gaan we verdelen. Heb ik zo een beetje te staan? Heeft je al wat van de uitlis begrepen? Nou, ik heb een kaart gekregen met nummer 12 erop. En ik moet dus een speeltje 2 en dat is Jere. En verder ben ik in en want ik kon er niks van verstaan. Hey, je versteert er niks van al die honden. Nou, jullie gaan dadelijk in. Je hebt een bekertje water in je hand. Dan loop je met het bekertje water die je zelf in de hand hebt van je hond. Zelf, allebei. Dan loop je vanaf daar, ga je zo en dan ga je zo. Doe je dat met het bekertje, moet je die hond even laten zitten. En dan doe je het water in het ding. En dan is het klaar. Nou Gerrit, dat gaat goed. Ja. Moet ik even streng wezen en dan lukt het wel. En waar moest ik nou winnen? Naar het volgende, nummer 3. En waar is dat? Waar gaan we nou in, hè? Oh, de paardenrending-achtig iets. En wat gaat er in het paardenrending-achtig iets gebeuren? Ik heb geen idee, echt. Het wordt echt de dag van de verrassing, hè? Ja. Maar we moeten erheen, want ze gebeuren al ongeduldig, zeg ik wel. Ja, jij overdraaien. Les keer. Maar komen we er rond? Gerrit, Ja? nou is het eigenlijk een soort van iependaai bij op een squallen. Ja? Wat is er zo leuk aan die squallen? Nou, het is echt heel geweldig. Dan heb je bijna geen taal. Dus bijvoorbeeld als Duits en Frans is, wat herstrongen nou? Nee, hoor je er net van? Nee, echt. En het is heel mooi, want ik heb dan ADHD. En dan kan ik net een hele dag stilzitten. Dus ik heb ik fiets met iemand anders, die zit op het bovenland. Fiets ik elke dag. En dan die heeft dan een lesrooster en geschiedenis, wiskunde, Engels uit achter de kroon. En hier is dan van, oké, we hebben nou wiskunde en Engels. Daarna hebben we groen, dat is hier, mooie planten. En dan hebben we 12 leervakken. En dan is dit dan een dier of zoiets. En dan wisselt het de hele tijd door. Dus dit is voor jou echt de ideale opleiding. Ja. En wat kiest er nou uiteindelijk verder met deze opleiding? Nou, ik wil fietsen maken worden. Nou, dat klinkt nog net echt logisch. Nee, maar ik vind dat een leuk beroep en ik wil graag fietsen maken worden. Ik ben even in de war. We zijn hier op mijn opleiding, het gaat al hier om besten. Ik denk, nou, hij wil iets met besten, maar hoen of zo. Ja, ik wil later natuurlijk wel een Duitse herder hebben. Dat wil ik natuurlijk wel hebben. Nee, ik wil fietsen maken worden. En dit lijkt me een hele leuke school, dus ik heb me toch een diploma, Helly, dus dan is dit de beste manier om een leuk diploma te hebben. Nou, dan wens je we daar een heel soort succes. Nou, bedankt ervoor. Als je hem straks nog later een keer een lekker baan hebben, dan kom je maar los. Nee, hak niet mooi, hè? Dat vind ik best. Stap, zij, sluit, stap. Zij, sluit, zij. Cool. Slow, quick, quick, slow. Slow, quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Samen zijn, is samen worden, samen houden. Leven door dicht bij elkaar te zijn. Samen zijn, is sterker dan de sterkste storm. Gebeurder dan het vertrouwen om ons heen.
vind het zo prachtig. Ik geniet helemaal. Ja, 100%. Ja, ik hou het zo ongelooflijk van doen. Ik vind het zo prachtig. Ja. Heel het al als jong leert. Nou, ik ga een skoftje op Doensles West. Nou, dat weet ik het enige, maar ik ga een beetje, volgens mij, je hebt wat eigenwezen, maar ik hou heel erg van muziek en dan ga ik wel gevoel voor ritme. En ik denk dat dat wel een hele belangrijke basis is om Doensje te kennen. Nou, mooi dacht ik. Ja, van hadden we in jaren nooit onze gehad, vind ik het geweldig. Ja. Het ziet er goed uit. Dit is wel, nou, ik denk dat het toen 65 jaar geleden dat ik het leerd had. En ik ga de laatste, nou, ik denk van 15, 20 jaar wel nooit meer doen. Dus. Maar dan weet je, ik denk, nou, dat heb ik eens even zien hoe dit gaat. Nou, en hoe voelt dat wel? Nou, lekker. We hebben een hele leuke partner, ja? Dat scheelt eigenlijk een steek, hè? Die hier nou door, dat scheelt goed, ja? Ik ben nu 79. Ik ben nu 79, ik ben op naar de 80. En hoe oud ben je doe je het leert? Dat we hier 16. In die buurt. 15, 16 hier. Toen mochten we dan op de hoogplein. Ja, dat mocht ik net. Maar je mocht net, jij er 18 hier mocht je naar het Balten. Dan doe je er nog controle bij de douane. Hij wil 18 hier binnen. Maar je bent net vergeten? Nee. Nee. Dat scheelt goed, hè? Doen ze verleden, hè? Nee, valt wat daar. Waar je een keer goed leert, dat valt wat daar. Zwemmen bijvoorbeeld, ja, dat verleer je nooit weer. Maar Doensje, je kon er eigenlijk haast niks meer van. Maar hoe lang hing je het nog dienen dan? 14 jaar lang. Toen ben ik voor het eerste jaar echt op les geweest. Ja. Maar het ziet er nog goed uit, vond ik. Ja, ik kan me nog herinneren dat we compileren als je vrouw, die jongens les. En die dacht van nou die ballen, maar we die les ja. Ik denk wel eronder. Ik zal toch eens even zien laten dat ik toch wel mooi komen kennen. En hoe viel het nou, hè? Nou, heel erg leuk, ja.